Hartelijk welkom in Teylers Museum, het oudste museum van Nederland, waar al in 1784 de voordeur openging. Een museum met schatten op het gebied van kunst en wetenschap, aangelegd door bijzondere, erudite conservatoren. En naast één van die mensen sta ik, Eugène Dubois, die aan het eind van de 19e eeuw in Teylers Museum aantrad. Dubois was bekend geworden door een fossiele mens die hij op Java had gevonden. En hij hoopte min of meer ook in kleiafzetting in Nederland een fossiele mens te vinden. En daartoe deed hij onderzoek in de kleigroeven van Tegelen in Midden-Limburg. Hij heeft nooit een fossiele mens gevonden, maar wel een prachtige collectie fossiele zoogdieren van 2 miljoen jaar geleden. En die wezen erop dat het toen hartstikke warm was in Nederland. De tentoonstelling heet Tropisch Nederland. Eigenlijk is het ook een actueel onderwerp door global warming. Wordt het warmer in de wereld en wat zijn dan de gevolgen voor de fauna en de flora? We hebben in de grote tentoonstellingszaal in het Teylers Museum geprobeerd om met opgezette dieren de fauna te reconstrueren. En dan zie je hier ook de olifant, de panter, de aap, stekelvarken en andere dieren die erop wezen dat het er heel anders in Nederland uitzag. Maar ook met een hele andere temperatuur. Het is niet echt een wetenschappelijke tentoonstelling, maar juist voor jong en oud. Met ook speurtochten voor jongeren die dan op zoek kunnen gaan naar dieren die je eigenlijk nu alleen nog maar in Artis vindt. Een tentoonstelling voor jong en oud en de bijbehorende geluiden doen vermoeden of je eigenlijk in een regenwoud loopt. En wil je echt ontdekken of de panter ooit in een Hollands tulpenveld zal lopen, kom dan naar Tropisch Nederland in Teylers Museum.